Jason, un feliz y dulce dia. Marcosani, mas danke extra também. Welkom bij het beginnen na broodfabriek. Onde que eigenlijk nos também começar que preparação para a Antilliaanse kerstmarkt. 6 e 7 de dezembro, é weekend, et vai bira. Conta-nos de Antilliaanse kerstmarkt. Meneer Goumebis, 6 e 7 de dezembro, lo beto lugar aqui na broodfabriek. É de 4 edição de Antilliaanse kerstmarkt. Onde que é aqui para o primeiro ano, nós também vim com 2 dias de Antilliaanse kerstmarkt. Para aqui com 2 dias, hoop simpel com hoop bianos aí é vraag van, hey, já sabe também dat um nice dia para se koning. E a parte de é vraag nós arremedar lugar não 2, 3 dias com ela vira hoop gezellig, maar um ticket muito vol, onde que nós também se viaja nós partilhando door 2 dias. Dus eigenlijk dat is algo sumamente novo na broodfabriek. Nós também temos ongeveer 100 vendors antiano que lobbying delectando nieuwe producten na die temporada de fim de ano. Gabriel, Antilliaanse kerstmarkt, de bosso de 4 edição. Você aqui não diz evento de Páscoa antiano of Caribense na Holanda. É echt mercado. Contame de mercado antiano de Páscoa na Holanda. Ja, nou, de Antilliaanse kerstmarkt is een hele bijzondere kerstmarkt. Het is namelijk een kerstmarkt waarbij we vanuit een Antilliaanse Caribische inslag gaan. Dus denk aan landen zoals Curaçao, Aruba, Bonaire, Curaçao, maar ook Sint Maarten, Sint-Eustatius en Saba. Daar laten we dus alle unieke producten, ambachtelijke, dus thuisgemaakte producten, die laten we daar zien. En je hebt echt een gevoel van thuis. Denk aan eten. Dus als we praten over bijvoorbeeld Antilliaans eten, praten we over bijvoorbeeld criollo eten. Maar we hebben ook wat modernere gerechten. We hebben natuurlijk ook dingen zoals Johnny Cakes, Toba. Het is al het lekkere dingen. Ik krijg zelfs honger nu dat ik zo aan het praten ben. Maar al het lekkere dat je van thuis gewend bent, dat hebben we hier op de Antilliaanse kerstmarkt. Maar het is niet alleen eten, want het is ook allerlei ambachtelijke producten. Dus dingen die custom-made zijn, maar ook bijvoorbeeld kunstwerken die je ook van vroeger nog kent. Van die oude huisjes, dat soort dingen. Echt dingen die je niet elke dag tegenkomt, die zul je tegenkomen op de Antilliaanse kerstmarkt. Dus de culturen, de kerstculturen, eindjaarsculturen die we binnen het Koninkrijk hebben, die kom je op de Antilliaanse kerstmarkt tegen. De Antilliaanse kerstmarkt is eigenlijk elk jaar echt behoorlijk aan het groeien, klopt? Hoeveel vendors hebben we dit jaar? Nou, we zitten al meer op 100, dus dat wordt echt een hele fijne selectie. En wat ik heel erg mooi hieraan vind, is dus dat het gaat om voornamelijk Antilliaanse, Caribische ondernemers. Dus ja, dat vind ik een hele belangrijke ontwikkeling, omdat soms hoor je wel eens, ja, Antillianen die kunnen niet ondernemen en dat soort dingen. Dat klopt helemaal niet. We doen het gewoon, we laten zien. En iedereen is welkom om dit te beleven. Ja, het is echt een soort platform voor kleine ondernemers geworden, of niet? Ja, zeker. Wij geloven heel erg in een platform bieden voor deze ondernemers, zodat ze dus in contact kunnen komen met de Antilliaanse doelgroep, maar ook met de doelgroep daarbuiten. We hebben zelfs bezoekers uit België, ook autochtone Nederlanders, islamitische mensen. Dus iedereen komt hier op af. En dat betekent dus ook nieuwe afzetgroepen voor deze ondernemers. Dat betekent ook groei. En niet een heel lang verhaal te maken, maar dat betekent die connectie met de Antillen is er natuurlijk. En je ziet ook vaak dat ondernemers ook weer investeren in de Antillen. Dat betekent ook banen hier voor onze Antillianen. Dus dat is alleen maar een mooie win-win situatie. En wij zijn erg trots op dat wij daar een faciliterende rol in kunnen spelen. Dus Union ding forza, zie. Bombini na Turene pabini 6 en 7 december naar de Antilliaanse kerstmarkt. Eta un fiesta de sabor, die hopi gezelligheid, un lugar nos topa gente nos not waar un hopi largo tempo. Dus bini logra en também tá un dia para nos sacar nos cara para nossa cultura que está hopi único e bonita de meu dus bini para vir esse conosco. Dus mitawak você na Antilliaanse kerstmarkt.